Nijweke Snijn, te Migje, is het net? Ja, snijdt een midje. Ja, in Ljouwert. Eén ontjochen. Zit er een enorme tent. Ja, klopt. Zeker ja. En dat is een benefietconcert voor een muzikant die ziek is, die in Amerika geweest had. Het gaat redelijk. Nog lang net eerder. Maar dit is een fantastische actie. Ja. Ik moet het even deel zetten, want we hadden namelijk ook Henk Strampel. En Henk Strampel is net alleen een muzikant, maar had ik het artiestenbureau Star Hunter, mag ik het even goed zeggen. Tiet Verlien, ze begreep ik een beetje uit de berichten, begon er een wat warrig te vielen, kreeg wat les van de burger om het even plot te zeggen. En dat bleek uiteindelijk MS te wezen. En dat is een vreselijke ziekte. Zeker. Ja, absoluut. Dat kun je niet in. Hoe is het met Henk nou? Nou, ik heb mijn contact met Greetje en Is die vrouw, hè? ja, zijn vrouw. En het gaat redelijk. Ja, heel stadig. Maar ja, hij is nog in de been had het nog. En ja, dat maakt heel langzaam. En die kuur in Amerika gewoon, hè, dat is wel aardig omslaan. Maar ja, het maakt nog heel langzaam goed komen weer. Ja. Maar ja, goed komen weer. Ja, MS en goed komen. Nou ja, goed, daar ben je rek. En daar hebben we de Nijweek ik nog even over trouwens. Want je hoorde dit benefiet net samen. Nee, dit is... Maar Jilt komen. Het moet geld komen. Ja, want wat wil hij weer om naar Amerika dus? Nou, als die geld is, dan graag. Ja. Maar ja, dat kost, wat kost dat? Zo'n 80.000 goenen? Euro, het is De laatste tussenstand zeg ik, ziet op nog €1.000. Dus er mag nog wel een patiënt bij. Ja, precies. En we hopen dan echt dat na je weekend dat benefietconcert, dat de mensen gul Jan. Dat is dat zou mooi wezen. Groot feest, want alle handen artiesten komen daar. Hè? Ja. Kun je ze pin nemen? Hangouts, Anneke Daumen natuurlijk. Een bluesband met Zwarte Jelle. Ik een heel bekende lieder uiteindelijk. En nog veel meer. Ja, Griet Wiersma. Ja, Griet Wiersma, First Issue, een soort. Het wordt een hele lange lijst. Ja, precies, ja. Ik zou Nijweek geven er nog meer aandacht om besteden, omdat vind ik Henk Strampel uit de muziek roert dat ik vertjener. Maar de bottom line nogmaals is yield bij elkaar brengen zodat hij naar Amerika kan om die behandeling weer te voorzetten. Ja. En ik geloof dat dat proces ook maar die behandeling in ieder geval stopzetten kist. Hè? Ja, dat het wordt heel starig gewoon op één lijn bloot haast. Ja. Dus. Want helaas, hij had wel stopje met het bureau. Ja, dat is jammer, maar. Word je niet blij van? Nee, zeker niet. Nee. Nijweek Snijn dus in Ljouwert en Nijweek Vreed. Hadden we er nog in Noorderwien, wie het wijde hoer. Henk Strampel dus. Wist u toevallig de site uit te hollen? Werd het... Keep Henk Rocking. Ja, zij is het, ja. HenkRocking.nl. Er zit al je informatie op, maar daar kun je misschien echt een patiënten starten. En ik zeg dat al is maar €1. Iedereen en elke euro is welkom. Het is in principe gratis entree en de donaties is voor het project. Voor het benefietconcert. Ik hoop dat het volle bak werd. Dankjewel, Peter. Hartstikke mooi. Een leven vol muziek. Ik ben blij met de cd. En een leven vol muziek, dat kan ik eigenlijk bij Henk Strampel wil vertellen. Alleen Henk Strampel had een slimme ziekte, MS om correct te wijzen. Hij is naar Amerika geweest voor een behandeling, maar dat kost een bakgeld. En vandaar dat Ruud de Muziek voor een fantastisch initiatief start is. Komen de Snijn en dan is het Keep Henk Rocking. En hij is besteed de vrouw van Henk. Hoe is het bij Henk? Op het moment redelijk. Okay. Ja, hij herstelt. Het heeft tijd nodig, hè, maar dat lijkt goed. En hoe is het bij jij? Ook goed. Ja, nou goed, hij is wel een patiënt thuis. Ja. Dat lijkt me best pittig. Af en toe. Ja, waar. Hoe vier is de ziekte? Nou, de ziekte die ging heel snel. Wij weten het eigenlijk pas sinds oktober vorig jaar dat hij PPMS heeft. En dachten eerst van oké, dat duurt een tijdje nog wel. Dat gaat allemaal niet zo heel erg hard. Maar binnen geen tijd kon hij eigenlijk niet meer lopen. En met 1 stok, daarna ondersteuning aan de andere kant. En we zijn heel hard op bezoek gegaan naar een mogelijkheid om daar iets aan te doen. De neuroloog zei van ja goed, PPMS, heb er geen medicatie voor. Dit is het, je weet niet hoe snel het gaat, maar je wordt gewoon invalide. Je komt in een rolstoel, misschien in een verpleeghuis, noem het allemaal maar op. En toen weer er toch nog een luchtpuntje. Ja, gelukkig wel. Amerika. Ja, Mexico, Zuid-Amerika dus. Oké. Ja, nou is ook Amerika. Ja, je had erbij inderdaad. Ja, we zijn in Mexico terechtgekomen. Er zijn meer plaatsen waar ze de behandeling doen. Maar we zijn op verschillende wachtlijsten gaan staan, omdat het heel erg hard achteruit ging. We zeiden van, nou ja, als we nu niets doen, nou, dan had hij in augustus waarschijnlijk in de rolstoel gezeten. En de behandeling stopt de ziekte. Alleen al het functieverlies wat je hebt, komt niet terug. Komt in principe niet terug. Dus daarom is het ook belangrijk om het zo snel mogelijk te doen. En ieder haast. Absoluut. Want hij wil weer waarom. Jim wil weer waarom. Ja, nou, anders is je leven eigenlijk afgelopen. Het voor ons gevoel wel. Ja, we kennen in de muziek uit alles dingen natuurlijk. Dingen voor oren regelen voor hemzelf.
heel lang en dan, ik wil niet zeggen dat het eindigt, maar wel de carrière in principe. Hè? Ja, zeker. En dat merk je nu denk ik ook hè, met de Benefiet. We worden echt van alle kanten overspoeld door mensen van kunnen we wat doen en hè, wat kunnen we voor Henk betekenen. En nou, in eerste instantie dus dit op 23 oktober, maar het is gewoon echt heel erg hartverwarmend. Ja, kan ik me voorstellen. Ik let het advies even zien. Wat wordt een megatent op de Wilhelminaplein? Waar komen net? Jack Bottleneck, de Hangouts, Griet Wiersma, Anneke Douwman praten we straks nog even mee. Melvin van Eldik, Moldstone. Ach ja, het wordt een gigantisch evenement zelfs. Het is een festival geworden. Hè? Het had wel een paar dagen kunnen duren eigenlijk. Wat vindt Henk er zelf van? Een beetje dubbel. Hij vindt het fantastisch dat mensen het allemaal voor hem doen. En dat is natuurlijk ook hartverwarmend. Aan de andere kant ook moeilijk. Hè? Hij is het leidend voorwerp hè, in dit. En dat was net wezen. Een stukje trots hè, heb je toch ook. Dus dat is toch wel lastig. Maar gewoon fantastisch dat het gebeurt. Absoluut. Ik neem even een adres erbij. keephankrocking.nl. Want de kist gewoon als het snijden net bemachtigd bent om naar dat evenement te gaan. Heb ik nog even Jildstwaarten om inderdaad Jim naar Mexico te krijgen voor de volgende behandeling. Zo simpel is het. Nee? Nee, het is klaar. Het is nu helemaal klaar. Het is klaar. Okay. Ja, hij hoeft geen behandeling meer. Hij krijgt ik dacht nog een keer. Nee. Dit moet het zijn. Dit moet het zijn. Ja. Nou, dat wordt denk ik een hele dubbele dijs snijden. Ja, maar nou ja, goed. Je wordt een beetje geleefd nu, maar ik denk dat het helemaal goed komt. Leuk dat je er is, dankjewel. Dankjewel. En wens ik Henk heel soort sterk en wetenschap van u. Ga ik doen. Bedankt. Super.